belangrijke vereiste voor de succesvol naar in die evangelisatie. En we lopen de afspraken. Even een vraag die ik kan stellen gedurende haar studie. Ik kan stellen gedurende haar studie, terwijl aan de studie gaande. In afwachting als student bij je stelt dat een vraag, dat je een vraag over een pistool zegt. Als je net jouw discussie dat normaal, dat niet weet dat. Sabe os outros ainda, é só dizer a pergunta aí, essa bacana, a tropa cá. Mas amor como é que é uma frase que foi ano, para lá se tirar de casa, não, é que a rede está livre. Aangaande aan onderwerp zou ik naar terug. Dus je normaal gewoon stellen een vraag over priesting, ja, we hebben een studie over priesting. Vraag zij stellen op betrekking tot evangelisatie. Amen. Oké. Om succesvolle zielwinners te zijn, moeten we een passie hebben en bereid zijn om de last van de verlorenen te dragen. Passion. We zullen filmen de Passion of the Christ. En eigenlijk film dat in dragen voor de weg. Dus je staat in de aan Jezus. En als zijn passion dat hij, passie dat hij, humus abi. Eigenlijk om 4 meningen aan de wasalatie. Als we geen passie en visie hebben, hoe verloren te bereiken, zullen we de steun van God niet hebben. Eigenlijk, even wandelen op meningen aan de evangelisatie. Het belangrijk dat we op een viering die we zouden gaan. Tapafel takil gomini. Je don't go dat je eenmaal de dag ook gaat met ook. Of je doet het voor het afvinken. Maar de dag hier moest doen. Nou, als je soms bewegen op het veld, dan moet je passion. God passie is altijd geweest om de verloren ziel te winnen. Je ziet, dit is het doel voor God. Altijd alleen dat. Helaas zou je zien dat voor gemeenteleden zou je zien bijna meer dan 90% van gemeenten nog about passion zou hebben. Wie is verantwoordelijk voor het creëren, voor het creëren van de passie voor de verloren zielen? Oké. Het is maar de verantwoordelijk dat, want als man deze moest worden gecreëerd. Angry moest worden gecreëerd voor een ziel. Ik ben ook bij de spiritueel staat in een mafia no draai die a pafi sa no draai die bine, a safi sa no draai die bine. Of this mo asma mus creëren een lust dat die, a angry dat die, a passion dat die na in you. En this man dat die na de voorgangers, de apostelen, de profeten, de leraren en de evangelisten. This man dat in a vijfvoudige bedienen. Nou, wie daar, mga pastor Milton daar voor creëren staan dat die na in you nek volk voor God. Dat die kon begrijpen. En we door onderwijs naar een training op het gebied voor evangelisatie. Voor zorgen aan nut en belang voor evangelisatie. Voor jij komt op een perceptie dat ik gado primair sani na ziel. Amen. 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 Om succesvolle zielwinners te zijn, hebben we onderricht en training nodig. Ik wil een voorbeeld maken. Vorige week voor toen dat je refereert dat je nog een commerciële sekswerkster Sandra die pas en Sandra die pas afin dat je ook evangeliseerde tijd dat nooit nog bij dit afin dat je naam go en dan go ja go na stravoso demande que telefone dat was capo fina stravoso maar agora pe klap man luku bepalen posisi tidur bijvoorbeeld was kau tu saya dorong kau bijvoorbeeld dia nggak mau kita setelah
Minetaki over de wawa de golai no sorry dan mintake de was de angel minata hei malai ni jaga yuba. Nang alas wat letter sa eigenlijk 27ste letter van alfabet de my creëer gee wie no. Maar op de bus kafwa. Dat stop je viri tapi gemaakt dat mij takang ayu. Is dat je maar train en dan maar teka sami wan ala de train maar anu ala tek. Maar is dat je maar tek mee en dan mij takang ayu viri tapi gemaakt is dat je no maar blek. Je voor sani bisa dan ayu lock it uit. Oké. Olukusan ada medele. Zou dit gebruikt, terwijl we evangeliseren. En terwijl ik over middelen bedoel, traktaten en dat soort zaken. Eigenlijk een traktaat naar naslagwerk, dat is maar goed. Dat is maar ik weet dat wat ons abos gelezen is een idioma boskop. Maar beste boskop zei ik was maar tegen evangeliseren, dat zei dat kan je mofo. Terwijl je gas bij dat je one-on-one, dat zei dat kan je mofo. En sawe shimni stalepsa nataki tewe ni evangeliseren we gaan er soms in postcode ik nou een postje die was maar hallo kijk een traktaat hier pa asana tano evangelisatie dus dat ik kan doen te op een event een promoting dan ik kan praten afasi dat maar te weten over evangelisatie na one-on-one yang asma musko in een gesprek. En wat is dan zou je zien dat God ook nieuwe autoriteit. Autoriteit is afkomstig van het woord, Griekse woord, exousia. Oké. Voor wie theologie kan de fin zijn dat niet. Maar autoriteit is gewoon het recht om uit te oefenen. Dat ook dat je wil leggen, God ook nieuwe autoriteit dat niet. Je hebt recht voor te doen. Dat is een autoriteit. If je look at Lucas 10 vers 19 en hij zeide tot hen, ik zag de Satan als bliksem uit de hemel vallen. Dan na vers 18 en 19, jij denkt, zie ik heb u macht gegeven om op slangen en schorpioenen te treden en tegen de gehele legermacht van de vijand en niets zal u enig kwaad doen. Zo op grond van tekst is het even evangeliseerd. In haar vrede. In haar vrede. Bijvoorbeeld die bepaalde kerk, ik geef een voorbeeld, Maldonado kerk bijvoorbeeld. Even de one zielen wanneer in het oude lenda. Is een vereiste. Je moet een zielenwinner zijn om ouderling te worden in die man zijn kerk. Eigenlijk daarna hoe het draait in mijn ministerie. Win ziel. Idee presten, ja, ik heb zo'n dingen, maar dat we evangeliseren niet staan. Ik heb maar Halloween en dat is wat staan. Dat ik op bremste maar dat. Daarom maar Halloween alles op kracht, die demonische machten zijn in mijn roep. Daarom voor evangelisatie zorgen dat jullie weer dat wat precies ook. Jezus, die was machtig, we staan Jezus die was boodschap ook. Lucas 24, we zien sorry. En hij zei tot hen, aldus staat er geschreven, dat de Christus moest lijden en ten derde dagen uit de doden, en dat hij uit de doden, derde dagen opstaan uit de doden, en dat in zijn naam moest gepredikt worden. Bekering tot vergeving der zonde aan alle volken. Te beginnen bij Jeruzalem. Dus dit is een apostel zij preekt. Het is een apostel die preekt. Bekering aan een politiek. In een papel dat over politieke discussie. Nou, zoals desma potei dat ik berada over evangeliseren in de samen tof. In actie de fase samen tof. Zoals naar de loop desma uit. Als je go evangeliseren, hou het op evangelisatie. Nobel politieke discussie.
No go in paket sani dat tramai prat paket tramai ser paket ada usa ine ser ine prat. Asal saya prat na word of God. Hoor you na you lees. Schoenmaker hoor je bij je lees. Anders je poties leg je in onnodig probleem. Nog antras aan die werk wat kana 1 Korinthe 1 vers 10. Doch wij prediken een gekruisigde Christus. Voor de Joden een aanstoot, voor de heidenen een dwaasheid. Maar voor hen die geroepen zijn, Joden zowel Grieken, prediken wij Christus, de kracht Gods en de wijsheid Gods. 1 Korinthe 2 vers 2. Want ik had niet besloten iets te weten onder u dan Jezus Christus en die gekruisigd. Dit is nou die boodschap. We kunnen deze boodschap als volgt verdelen. De kruisiging, de dood en de opstanding van Christus. Dat is nou die boodschap. Want we gaan op machti, we gaan op de lek ala tragado, Jezus bedelen ala trawan, even op op Canada. A kracht van evangelie is niet, a boodschap over wie, de na opstanding van Jezus. Nou dat is een verschil uit. Want alles maar kan, gospel per de bonjo voor Mohammed. Je vindt het. Maar nog maar vind Jezus bonjo. En daarom preken we kruisiging, dood en opstanding. We preken bekering en vergeving van zonde. Lucas 24 vers 47. En dat in zijn naam moest gepredikt worden. Bekering tot vergeving der zonde aan alle volken. Te beginnen bij Jeruzalem en Kobitak. Markus 1 vers 15. De tijd is, en hij zei de tijd is vervuld en het koninkrijk Gods is nabijgekomen. Bekeert u en gelooft het evangelie. Dit is de boodschap die wij moeten prediken. Wat is de boodschap die Jezus wil dat wij moeten delen? De boodschap moet de ongelovigen overtuigen dat zij zondaars zijn. Anoyo. No gostreanga takida bonuma di sana. Asam no anoan discussie. A boodschap voor Jezus zei chari. Want een nooit overtuigd maar. Na een heilige geest overtuigd maar voor zonde. Na gerechtigheid. Anoyo. De boodschap moet de ongelovigen overtuigen dat zij zondaars zijn en dat zij zich moeten bekeren. Een boodschap. De enige manier waarop de Heilige Geest de ongelovigen kan overtuigen van zonde en gerechtigheid is wanneer wij de boodschap overbrengen. En we dat is maar vader je refono tegen. Is het duidelijk? Het is niet vertellen. Het is niet vertellen van de wereld aan de wereld over hun zondige natuur. Weerhoudt de uitstorting van de salving die nodig is om hen te overtuigen van zonde, van hun zonde. Goede even, Mattheüs. Johannes 16 vers 8. En Jezus, en als hij komt, zal hij de wereld overtuigen van zonde, van gerechtigheid en oordeel. En hij daarna, een heilige geest, zal hij zo in het passiva overtuiging is zo goed dat hij jara wordt op dat waarde. En in het geval die kast ook dat kan dat beneden. Hallo? Am de you. En dan zijn we overtuiging. Want puna na we jare. Oké, wat is als Jezus gewinna als salving? En dat je maar gij zult kracht ontvangen. En kracht is naar de Heilige Geest. Wanneer de Heilige Geest over u komt. En gij zult mijn getuige zijn. Te Jeruzalem. En in geheel Judea. En Samaria. En tot het uiterste der aarde. Want de heer bent Jacob Abraham. Zou Jezus gewinna want is als als salving. Jezus stuurt ons niet ongewapend. Hij heeft ons de boodschap, de macht en gezag gegeven. Gezag
is niets anders dan aanvaarde macht. Dat is gezag. Is niets anders dan aanvaarde macht. Het woord macht, ja oké. Macht in Grieks betekent dunamis. Wat betekent dat we kunnen doen wat hij ons heeft toevertrouwd. We kunnen doen wat hij ons heeft toevertrouwd. Oshedale. Het woord dynamis komt van het woord dynamiet. Als het woord macht dynamiet betekent, dan is wat God ons geeft om zijn boodschap van verlossing te verspreiden krachtig. We gaan maar prijzen. Volg me. Wat is het doel van deze kracht? We lezen in Handelingen 1 vers 8, maar gij zult kracht ontvangen, oké? Jullie niet getuigen naar Jeruzalem, Judea, Samaria tot het uiterste der aarde. Het trefwoord hier is, in dit vers is getuigen, Jodemi getuigen. De reden waarom de reden waarom we de doop van de Heilige Geest hebben ontvangen, is om getuige te worden van Jezus Christus. Je sabi, a kerk kon je zo'n principe tegenkomen, dan een highway komt voor een hemel. En dat na doel voor God. A primaire doel voor God. Zijn er met iemand keer. Voorzie qua hemel roko de jafku. Amen. Zijn er met ku konja, galo met ku draai uri ku koina oso. A primaire doel na breia kingdom voor God. En aan ene vast ook kan breien uit naar door evangelisatie. En ene vast ook kan breien uit naar Jatraman komt. Dat zo breien uit. Maar nou highway compare 81 of 300 km per uur qua hemel. Hallo? En nou hemel race kon aan in. Is maar nou een getuige. Een getuige is een persoon die een getuigenis geeft van iets dat hij persoonlijk heeft meegemaakt. Daarom, toen we het over de getuige van evangeliseren, naar die christen is maar niet, zijn wederom geboren. Want na je ervaren zij je praat in een asma. Duidelijk? Jezus heeft ons tekenen, wonderen en genezing gegeven. Toen ik over genezing, dan heb ik het genezing, maar ik heb power. En daar wordt het over bovennatuurlijke evangelisatie. Marcus 16 vers 17, we lezen voor de lezen, we lezen morgen, hoe we het over de tekenen. Een teken is het bewijs van Gods liefde en macht. Het is iets dat de toeschouwer verrast. Zou ik bedoelen dat? In een man getuigt die me wel man, dat je Jezus wat hij nog begaan en dat je wat gaat doen. En dan zal hij erop. Apres met Charu Gono. Nou, dat wil ik van Jezus te confronteren, no in deze man. Ik ben zo even confronteren. Oké. Je voelt niet aan de vermijden veel daarheen. En dat is ook zo. Je was maar brein praten, you know. Ja, wie begaan je? Dat is een evangelisatie. Maar een evangelisatie komt zo'n soort sanilek. Gewoon in accepteren Jezus dankbaar. Maar hij komt morgen varen. Je hebt confrontatie aan een situatie maar in een. En soms na dat die na zou charas maar op dat keer. En soms een profetische gave, een openbaringsgave toe. Maar belangrijk in een evangelisatie. Welkom praatje. Het belangrijk in de evangelisatie. Is je bij Jezus wie naar vrouw, voor Samaria, naar Petit, Johannes 4. En dat je herinnert. Daarmee heb ik niet gezegd dat je een profeet moet zijn. Dadelijk heb ik dat je nog een evangeliseren dat je geen profeet bent. Maar, moet hij wel samen mee ervaren voor evangelisatie. Op het moment dat je dit op het veld, dan wordt het salving dat je terug hebt.
Ele estava feito. Mas a parte salve e o abraio. Mas que salve é na decati. Só se já me sabe no web de passou se ele já é frente na faule. Mas ele estava feito. Quando a missa se vai confrontar. Vice-presidente do Oga quando a confrontar. Vice-presidente do Oga quando a confrontar. Não há outro cara. Amen. Okay, welke tekenen zullen de tekenen op lezen de atralisi. Ze zullen spreken nieuwe tongen, ze zullen nog wat in tongen lachen. Nog wat in tongen talen. Asal na. Even na geest die wat een voorbeeld. Wat is wat Afrikaans doen wat play? Da geest係當然靠我嗰個先算，嘛，但我嗰個先算嘛，但係kita kinto，嘛ta kinto嘛，但係asma bigi kri，就是asma kri，asma ta kay，ano asma ang presta，ano ang presta，mas saya bigi kri，omdat alas sama beta kinto asma be firsta，alas sama beta kinto asma be firsta，ya bitri level fundamental。Zoals we voorwaarden komen, drama ilega sang uitaki, welkom apostel. Drama ilega sang uitaki, asang fuhandelen ng invest na taal fules man mameta, kano dat di mameta ito mental. En na geeste puren gides mas namita pe idetal. So dat na eerste level of tomental. At tomo filibisma de kare. Ya bat tweede level na level fulle engel. Soms say tak ito mental engel ne verstaan, no ala de verstaan. In alte veel plaatsen die je tire, want daar is nog tire. Daar is zou ik cara moro heel level. Dat na een mysterieuze taal. Dat na cadeau wat verstaan. Terwijl dat kind toch next ne verstaan, Engel ne verstaan, Span ne verstaan, no aan dit drie no maar verstaan. Cadeau. Daarom is het belangrijk je binnenkamer via dat kind toch taal. Belangrijk. En dan is een christen iemand dat gewoon vrij 15 minuten aan het toch taal. Noem de wat, ons was dat draaien wat dit jaar, noem de wat issue. Maar nogmaals, we hebben over evangelisatie. Voor mij dat is dat kapafel. Even nog uitzondering geest met jou hier. Want in Zerana allemaal even dat Zerana doen. We nog beperken aan geest, we nog dat hier nog mag doen. Dat nog precies naar Bijbel als dat hier nog doen. Daarom net dat ik zo voorzitter. Maar in 99 de 100 gevallen nemen we voor. Maar we nog beperken, ja, dat nog een tekst. En dan minota sa minoman stap aan de hand van Bijbel. Maar nogo tapi siapa asma wakaga ano dan nasan. Mas soms ya moment anigos doing een bar, een restaurant, ook een restaurant is toch gewoon en je viert dat kind toch. A geest die dat kind toch. Asma staat daar buiten aan Bijbel, ja Italië. Asma dat weet dat Italiaans. Ang man sabi kita kinto, pero asma ibas tayo ko na a geest lezen so. A geest kan lezen so. Maar nu weet ik aan een foto die zou je doen. Asma ibas na tara na kung may of Nederlands of Engels. So, hier het op veld, de voorzitter. Wie moet voor evangeliseren? Alle gelovigen moeten evangeliseren. Vaak genoemd de vindt na afwa de leiders, en die voorganger wel niet ervaren zijn wat dan aan kerk, en dat je die oproep voor evangelisatie. Juist leiders neko. Juist leiders neko. Maar nagi alasma. Dus kapot van verwachten dat je naar de leiders. Maar maar beter dat mooi na parekaring dirigingsconferentie waar je hebt. Maar dat leiders hebben een zin in de hoort mij. If they don't feel mij kunnen hebben zin. Zo samen we doen. 2 episode jaar in de hoort. Na evangelisatie naar die alles. Amen. Toen ik dua presa san fio. Terwijl dat ik die alas man moest afdelen. Alas man afdelen.
Maar ja, dus maar van apostel ja bijvoorbeeld. Voor stipala beleid uit dat oké, en die soort. Voor strategisch zijn, het zit strategisch aan qua evangelisatie. En dadelijk kost je ook tot dat je moet gezonde zijn. Of gezonde worden. Voor evangelisatie. Dat is ook belangrijk. In ons man moest zijn voor hogere rang. Moest release you. Want tegen ben je move onder een salving van asmadan. Want je hebt een salving nodig op het veld. Hoe was je dadelijk? Maar nogmaals. Alles maar moest evangeliseren. Wat zegt het woord van God ons over evangelisatie? God heeft ons de bediening van verzoening gegeven. Arki mo gado giwa bediening voor verzoening. En nog voor een gado, want we gado verzoenen. Maar voor verzoen tras man aan gado. Dat is evangelisatie. Just tras man kon verzoenen, kon je naar verzoenen aan gado. 2 Korinthe 5 vers 18. En dit alles is uit God, die door Christus ons met zich verzoend heeft en ons de bediening der verzoening gegeven heeft. De bediening, dat is een bediening. Maar tijdens de bediening der verzoening, ja, naar evangelisatie, ja, tras maar kom in contact met elkaar. Amen. En dan moet je naar de bomba en als je moet zetten aan politie. De tra-IT moest naar full speed. Full speed. 11 december dan, 31 december, 1 voor 12, 15, no win was in ja bisi. In nakis reform putra na klap. Taki wiki so na dat de eni wiki man de maka. In de tapi bedrijf klap is refte flow. Seriously, die she's refte kwa, penne kwa she's refte kwa mes no kali. Takaya mes no kali. Man no win was in. Man no beda oro. Aso icha sa so samos de tapi ma. En nós mas não andeu a mesma coisa. Sabe só se enfrentar que disse não de dar, não de dar, não de dar. Dime de o Wesleyan, me dá Wesleyan. O meu acá como vou na confia com a África. Dan na 15 kilometer. Dina ter na 13 kilometer. O homem disse na 6 of 7 de Wadi sama Bigba. O nere mo iba. Estou no ano passado a rede. Não vai lá que me evangelize, não vai lá que me nego. We gaan het doen. We gaan het doen. We proclameren dat Caroline zijn geest dat doen. Oké. Het is de verantwoordelijkheid van elke gelovige om de verlorenen vrij te zetten. Spreuken 24 vers 11. Red hen die ten dood. Arkis a spreuken dat. In feite is apa yang saya alas masayangnya ini. If na mimma, nipa, nibrara, nisa, wamativi. Alas masayangnya ini. Salo dry ini. Na potentiële lei. Zolang je nog niet afspraak met drijven, dan moet je zien leven. En dan enige van die kwaliteiten die daar zijn. Kayu. Spreek dat je redt hen die ten dode gegrepen zijn. Wend u niet af van hen die ter slachting wankelen. Jij dat je over evangelisatie. Red hen. En na minangayu moest redden. Elke gelovige heeft de verantwoordelijkheid om de ongelovigen te waarschuwen. Arki was Sanja, die is tof. Ezekiel 3 vers 18. Als ik tot de gedeloze zeg. En ik begrijp wat de schrijf af Bijbel voorzien. Het Oude Testament en zo, dat jij niet naar boven was aan het drijven. Gij zult zeker sterven en gij waarschuwt hem niet. En spreekt niet om de gedeloze voor zijn gedeloze weg te waarschuwen
ten einde hem in het leven te behouden. Dan zal die goddeloze in zijn eigen ongerechtigheid sterven, maar zijn bloed zal ik u van zijn bloed artigen. En dit is mijn oani. En dan eerlijk was wij kan weten als aan zich af naar tegen. Maar van zijn bloed zal ik u regenschap vragen. Alles is maar zeggen dat niet dat we kunnen vertellen over Jezus. We moeten sporen, we moeten straten, we denken also in vertellen voor Jezus zo actie regenschap voor de broeder. Dat schrijft ja. En kom maar over. Maar als gij de goddeloze waarschuwt en hij bekeert zich niet van zijn goddeloosheid en van zijn goddeloze weg, dan zal hij in zijn eigen ongerechtigheid sterven. Maar gij hebt uw leven gered. Ezekiel 3, vers 18 en 19. I lees al laatste misschien. Dus eigenlijk mi draai mi libi ba, mi de gered ba, maar enig pasje van mi kan redden mi libi. Nou, dan vertel ik er over Jezus. Arki, maar gij hebt uw leven gered. Wijze gelovigen zijn zielenwinners. Spreuken 11 vers 30. Dit is naar Bijbelstudie, we lezen voeren. En op preken, naar Bijbelstudie. En hoe gaat door de Bijbel? Ik ga Bijbel dat. Arki. De vrucht des rechtvaardigen is een boom des levens. En wie wijs is, wint harten. If je wil eens in vertalen, je spreekt je harten ja naar Silai bedoel. Naar Silai bedoel. Wie wijs is. Dus als je onwijs zijn, hij tekent wijsheid te zien. Je veel leren naar kennis. Wat is wijsheid? Wijsheid is niet samen naar toegepaste kennis. Of als wij om naar kennis zijn wat. Ja, maar soort van dingen is maar evangeliseren. Alles maar aan kan. En dan kan het tegen je. Ja, wist maar ik kon gewoon dat ik kwam box, dat ik kwam mij. Dat mijn baas gaat gewoon naar foto. Maar dat is gewoon effectief dat ding. En dat kan verkeerd doen. Kan je nagaan ook in dat. Maar mijn morolo ba 1-over-1, a confrontatie. Morolo be. Maar la fasi, je. En dat stuur ik dat over de verschillende methoden. Wat niet zo relevant is, maar eigenlijk zou je dat zeggen ook doen. En dat morolo. Zodat nou een live zijn, en een live zijn, maar dat nou een fresh zijn. Dat ook doen, want dat ook dat ik doe een 10 campagne naar Sofia bijvoorbeeld. Nou een instructie zijn die zit daar. We doen een 10 campagne naar bijvoorbeeld naar Sofia. Of we doen een foto bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld, die bij daar charisma. We staan straks naar foto bijvoorbeeld. Voor de stad heb je tussen 80 en 100 mensen nodig. Voordat je bezet foto, was straks bijvoorbeeld voor de evangelisatie. Dat is natuurlijk voor Panya Alasma, terwijl dat over het binnenstad, dan heb je tenminste 80 mensen nodig daarvoor. De verlorenen zullen niet horen tenzij de gelovigen tot hen prediken. Romeinen 10 vers 4, hoe zullen zij dan hem aanroepen in wie zij niet geloof hebben? Hoe geloven in hem van wie zij niet gehoord hebben? Hoe horen zonder prediker? En hoe prediken? Hoe zal men prediken zonder gezonden te zijn? Gelijk geschreven staat: hoe liefelijk zijn de voeten van hen die een goede boodschap brengen. Dus jij is ja staat. De mieren, maar voor de jaren was maar op de tijd, maar op tijd. Maar was maar tijd, was maar op zin, was maar voor tijd. En toen we zeggen, hallo, toen we zeggen, dan maar voor de was maar nou.
Abraham Jezus. Gelovigen zijn, dat is bekend alom, zijn het zout van de wereld en het licht der aarde. Eerst als we beleid ja even, dat kan verschillen tussen aarde en de wereld. En wat zijn? Daarom is dat zout van de wereld en het licht van aarde. Wereld na systeem sa lero na aarde. Aarde na saan tapos sa wakay. Mateo ta ko para wereld na system. A system sa lero abroad. En is dat een systeem voor je. Dus is dat goed in het doen. Je hebt met deze kwestie dat je aan Amerika dan gaat EU dan naar soort van. Next day hier raak je op hier 400 zoveel burgers op. Next day hier waar raak je dat. Maar dan is het alweer terug. Amerika belangen heeft in gevaar. EU belangen heeft in gevaar. Daarom is de manier. Dan het wereldsysteem. De manier. De manier op actie. Hier. Zou wat de manier op actie? De manier belangen heeft in gevaar. De manier op actie. Zo is dat groot dat we zijn verloren. Is nou even maar sideline maar. Ik vind het onrecht, je zet hem aan, je steunt hem aan, je treft hem bij bara, maar dat soort passie. No, dat is maar van mij dit. Je treft wel dat soort sancties en dat soort zijn. Maar dat is geen liefde. Gelovigen zijn het zout der wereld. De wereld naar het systeem. En dat systeem is corrupt, dat systeem is tapo. Maar, je kan kijken, omdat we naar zo. En vanwege kijken dat systeem is. En ook government beleid aan de soort van dat. Moro je pushback uit dat systeem man, dan moro je veranderen dat systeem man. Alles maar zij puro uit dat systeem dat niet, dan was maar zij stappen op in alle die en zij doen zo ook direct. De Heer heeft arbeiders nodig om te lezen wat ik ook slepen, Lucas 10 vers 2. Ook slepen en rokoma weinig en met u bega gado van oogst dat zijn rokoma komt. Gelovigen moeten profiteren van elke minuut van de dag om te evangeliseren. Om alle occasie. Dadelijk was je ook bij je gebedspunt, want daarbij ben ik niet bepaald aan specifiek zijn beetje over evangelisatie. En was je dan, want het is aan zijn beetje nagevoerd door op ook over evangeliseren. Er zijn windows. Door ons ook hier voor evangeliseren. Soms nou maar heel dood wie kan we niet leren. Ik ga eerst de nieuwe chef Pinkster, maar gewoon door op Petrus weer 3000 man. Door een woordzaadje. Zo, als we zijn in Europa. Amen. Wat moet de world zeggen en wat moet de world niet zeggen? Een van de grootste zorgen van gelovigen is dat ze niet weten hoe ze het evangelie moeten presenteren wanneer ze in de gelegenheid zijn om met ongelovigen over Jezus te praten. Dus maar jij doet business, je zeer zijn. Je doet business, je zeer zijn. Je zegt producten van dat. Pardon? Oh maar, één persoon. Teki suap kelajian, ada sama saya rasa tiga. Asal dengan bos kopunya. Onder alle omstandigheden om zeer bos kopus. En dan moet niet samen kijken naar asiel. Hoe de bakken asiel in een asiel vastman. Hoe de bakken. En dat we zeggen, oké. Dit zijn een paar noodzakelijke zaken die moeten worden gezegd en andere die nooit gezegd mogen worden. Vraag nooit bij een christen. Nog een evangeliseer, bij een christen. Ik was maar een christen altijd hier. Dag mevrouw, ik want ik aan jou over Christus. Heb je 1 minuut? Moet je 5 minuten? Ja, ben alleen niet. Moet je 5 minuten nodig? Heb je 1 minuut voor? Heb je 1 minuut voor?
Santa kwam nu na yun na 5 mga 16 na 300 seconda. Bakit? Manoy ba sa takda na bento yung bakit? Na inabigin so lang na ifahinsas. Pas mabis, tak kwam na da sewa. Dabay mo brother. Sabi na to kaposta. Dabay mo brother, ba? Dahil wala sa mga kasi na dapat. Soms het maar geestelijk die wat je hebt, alleen maar. Soms zie je maar veel in dat spelen, dat je dacht, oké, maar wat ga ik doen? Oh, lang nog een keer. Als je zijn begin ba, dan spreek ik ook op. Zo moet je doorvragen. Vragen dus. Maar nog een access maar even naar een christen. Dat moet de ruimte worden. Dat moet de ruimte worden. Want je stapt door. If no one Muslim, you're tapado. If no one Hindu, you're tapado. Mas mo wakad wel hindi. Eigenlijk als san say, eerst belangrijk staat in evangelisatie. Want ik heb mijn broeder Malo gesproken gaan volgen. We kunnen afronden. Dus nu ja zijn afdoen. Het eerste staat belangrijk zijn veel te evangeliseren. Dat jara gesprekken opgaan. En je hebt die doorklozen. Wat heeft doorklozen naar bij Christen? Je tapa door gelijk. Ja, ik ben een christen, ik ben een christen. Dat is het, bagas. Je tapa door het nieuws. Dus stel die vraag nooit. Wees vriendelijk en beleefd met iedereen. Je kan met jullie tijdens wat gesprek voor een assyrische zei wie. Nooit. Je kan met jullie. Of heb je nog niet aan je bek? Bij jou bij hij. Asal dia bersedap. Kalau tak kira orang van mij toe, apis dan nafgado, wees vriendelijk. De was maar nog een aardig dat in je hoofd dat we kan niet maken van een vriend of niet of. Soms na je vriendelijkheid, dat is mij bij drie komma. Als maar dat asani sas mama ni sa ko asani. Maar if you grow via ya gisma. Want je was er ook. Toen we daar campagne naar koren. Dan mau bus, na broeder en make bus, asanya moeilijk aan broeder en make bus, dat bus no aan staan, daar soort zaken. Nou, toen mooi kom, bikin tak kang maar bikin kita maar evangelie. Dan, dis ang natin ni mundo. Nung tak over hemelse gewesten en ons maar say. Sa, mijn Christen zijn nog sa hemelse gewesten. Nou, series ay video mo tak over hemelse gewesten ni say mami. Dan masa tak ya afetina ina damai mekabus afetina ina hemelse gewesten. Nou, die dibri de ina hemelse gewesten. Daar op je van die dibri kan hemel. Maar tak kita na yade. Ya, asili say wa wini. No. Eu fiz a besta forma da Jesus. A verdade é que a saca entrado fácil. A metade do ano mínimo. A saca entrado fácil. Qual brota? Qual cara der que é? Tem uma manso. Tirando a half yare, o cara não forrado, sabe. A teke, marat forrado. Tidak nak saya tanari. Air turun tapi ini dor offer dari. Evangelisasi is een offer. Soms je hier zijn nog hier. Hoe keer je maar hier die we niet hebben? Dat is maar money bakau. Tradie je maar bij de bara Facebook dat. Of tradie je maar bij de televisie dat. Wat die me kau doen? Me kan spuwen gaan. Lieve. Me kan spuwen gaan. Dat wat dat godoro. Spreek alledaagse taal. Zoals je nu was passagen. Ima fula so tap so level ita. Once man in first sta Nederlands, mo ko tayo weras man ida nga Nederlands. En ja bepaalde sma, wist je first sta Nederlands, des mo ang Nederlands. If je pak Nederlands, tak Nederlands aan asma. Ima fir ang bawi komi. Saya besar abos ko puli di wani chare. Dat belangrijk, dat die nog vergeten nooit. Praat niet te veel.
En ons zonder beurt is preek, no tak itu si furu. Soms heb je nog loop die bepaalde mij nog maar zeggen, want je nog loop pas aan het doen, maar politiek is ai, a contra disso a baia o governo disse, não vou crer no organismo. As mariwami, de família não conhece. Praat niet te veel. Spreek nooit slecht over hun religie. Je was maar tijd dat je naar moslim, dat is een kooi. Dat is naar de mafia, hier naar mijn bezig. Pora sani. Pora sta que nem coi na conta, nem coi já me chama lá só galo, você me deu papas para ele no galo. Bala cruzar a área aqui. Sabe? Começa a mandar ele. Sabe por que ele break? Ele está aqui break, está aqui a mesmo muito dia futuro de futuro galo. Ai, mas muito é muito, mas toch não anda com mais over Jesus. Maar dan wordt keurdes maar af zijn niet af. Dan wordt dat perusahaan in de evangelie. Verlies een persoon niet om een argument te winnen. Dat ken ik. Door de jaren heen, apostel Paul, en dan is het maar zo draaien die dan als evangelie. Ze zeggen, hoe staat die zoiets aan de hoe staat die zoiets aan de zoals we willen pas aan het doen aan discussie. En die wou niet aan discussie. Ten koste facil. Anong assembly din? Anong assembly yang national forum David? Asili wa wini. Da lasha discuss da ibinasi. Lasin ashti da ibinina ye. Concentreer u niet op de kleine details. Het spreekt voor zich. Benader iemand niet op basis van zijn uiterlijk. Unomami, bisa berulang, unomami asis des persoon. Want dan weer zo deftig, dan je guna manad. Nama sawera pritanya mereka mau kap sahau. Gado nagi alasma. Ga ervan uit dat mensen klaar zijn om zondagsgebed te doen. In uw ere, dit moest je zijn. Ga ervan uit. Dit moet je benaderen. Assistent van je op papel. Sabi berulang di sini, in abasi kare dak mau wina silis. Kalau patrafas apas manuali, you nebengis man, kado sel nebengis mas. Maar in bervan uit dat mau bareka pun, pe mau sonas kompet na asmanis. Amen. Wees niet bang om nee te horen. Inovale faz matakan op Jezus, aan Jezus. Inovale. If wala sa ibe dugo, want soms ik afala pa pas pa ikjare. Maar if wala sa ibe dugo forum, inovale. Wees niet bang om te bidden, zelfs als je nee hoort. Wat hij was aan je. Voor alleen aan het alas mau ani bejang. Alas mau ani bejang. Bisa semakai ini, soms ik kata kefema. Mika bejang ali. Gebed is soms een zaak. Soms een zaak. Nou, nee, dat niet blak, niet vinden we een ruimte, praten we een zaak naar in nieuw. Nou, dan gaan we dat jouw groep. Amen. Wie van vraag? Of een aanvulling? Wees niet bang om. Oké. Probeer niet om de vrucht van je werk af te dwingen. Kaya kasempot sa sabi berulangan di sini. Apa yung taki alas sabi berulang na gawin niyo? Berulangan yung takti dape in sabi tak na galo grupo je. U staat in dienst van de Heer. U bent de arbeider van de Heer. Dat belangrijk tegen het papel. Vraag nooit hoe je je voelt. Het antwoord op deze vraag zal meestal prima zijn. Pakataibigan asma, mamitayin ba taki
Afas van evangeliseer aan een bagasie, maar een model voor Jezus. Je was maar ziek confronteren als ik was. In maar confronteren als ik was. En in onvrede. In onvrede nooit voor beginnen nog eens met de papel. Want maar als we beginnen dat beheerden en dan wat hij nog verder beginnen. Want daarom is het belangrijk voor de gezonde. Daarom is het belangrijk voor wat voor Basani onder een paraplu van een ministerie, onder een paraplu van apostel, dat in de gezonde en in Abba salving. We bedoelen salving, we bedoelen als zegen gedelegeerd zijn. Maak nooit de fout om geen follow-up te doen als mensen tot bekeren zeggen van oké, dit is nou aan, staan, dit is op te maken aan nazorg. Een follow-up zou belangrijk follow-up naar nazorg. Maar belangrijk is maar, die wordt daar wel medicale gegevens. Soms is dat zij soms apostel. Ja, dat jou maar met wat ik ook gegevens, maar niks. Nooit meer hoe je was altijd. Alles wat zijn dat je dat op veld. En wat de principe voor gemeente is vallen naar Assange. Nazorg. Hoe kan dat doen dat we wat 10 campagne jaar, 500 smaken tot bekering. Nazorg. In een systeem voor families maken. In een kaart staat dat je de zwanger voor een drilling. Dat je tijd nog zo zijn naar de camera van 1 bij 1. Veel voor de chip op alles. En dat is wat. Als massa je wordt tekenen, nou een baby. Als zorg voor baby dat belangrijk. Het is dat we elkaar nazorg. Dus het is heel belangrijk dat wij als gemeente een heel goed systeem in place hebben om voor de follow-up te zorgen. Ja, je houdt hem belangrijk natuurlijk te evangeliseren. Want hij wil evangeliseren, zie je wel veld maar voor zich maar. Je nog kan je vriend aan maar soort vast. Je houdt hem belangrijk, maar is maar. Te evangeliseren. Je hebt gewoon te teksten, maar ik snap dat ik ben, ik kan ook voor mijn stencil, dan staat. Dus je alle teksten zijn gekoppeld naar de salis. Wacht niet op de vis om naar jou te zwemmen. No wacht op de vis, zwem voor naar je. Maar je trekt je boter en je niet aan vis. Zo ik bedoel dat. Dus je hebt een standplaats bijvoorbeeld naar Kwaku. Dat moet voor evangeliseren naar binnen staan. En je standplaats, meestal een 2 of 3 maanden. Je standplaats naar Kwaku. Ja, no Kwaku. If once my chapter that say, you know, I can drag you like Kwaku base na Budabe. Yung wakabomitas man. En dan nota na pe bar oi. Nee. Ayan no hosalar. Ayan no Kwaku tu. En na auto ka yung pupoti na papa. Kaya sa pupoti na omgeven na. Ya bis masaya wakap sa ping wakabomitas. Mas não me dá para cá só uma hora não já pessoal comigo. Dá-te agora que não me cá fiz isso em Ponaio, mas eu gosto de fiz. Amen. Eu gosto de fiz. Wees altijd voorbereid. Wees voortdurend in vasten en gebed. Evangelisatie gaat gepaard met vasten en gebed. Gebed is heel belangrijk over evangelisatie. Wacht niet om iets te voelen. Zoals je hebt dit soort smanaderen, maar niet gesprekken over geesteren. Want we hebben niet over geesteren. Maar geesteren is manakaren, over niet abdaren. Maar je hebt dus maar een impirie, je impirie is even chari boskopo. Ga in geloof, is de laatste one. En verwacht altijd dat er iets gaat gebeuren. Ga in geloof. Waar moeten we evangeliseren en voor wie? Elke persoon heeft een zekere mate van invloed binnen zijn of haar kring van vrienden
en familie thuis, op het werk, buren, op de werkvloer of op kantoor. Alles maar een zekere ding. Omgeving. Zijn er met dat desantie? Je hebt toeschot evangelisatie. Dat verdelen in toedienen. Je hebt evangelisatie georganiseerd door een gemeente. Door dat Okonja, Obegi en Obastrat. Of samen dat we ten campagne. Maar ja, dat traf vorm voor evangelisatie ook doen. Daarnaast mag je staan het rijden in een Osulabe. In een afwachting leiders zijn of ons mag zien voor jaar even ons mag dat je Europa president. Tuurlijk, je hebt de soort man dat die tot last die is man dat evangelie bakar. Je nog kan je was maar hoor talade. Je begrijpt? Je nog tot last jaar en die jaar wan receipt ba, begi karo shendale. Soms ja nu al window weko. Soms de government kan spelen voor die voor situatie. En daarna window zijn de wat. A moment zijn de wat die een award. Want dat eerste one ben volgens mij ben we bij de branding was aan dat punt. En zij zei een boy weer hier dia chip is die bij voorbeeld. Of die man dat door maar op jou. Nou, is dat een moment na gelegenheid die je voor je smaak evangelie. Dat je ook bent. Ook bent was aan. En na hoe ben je dat? Na dat bij begin maar. We beginnen over Jezus. Want we beginnen wat over Jezus. Maar nog wel alle dingen Marokko, in de naast mama. In de naast mama. Dat dan nou al wel voor Jezus. Hoe gaf Jezus getuigenis? 1 Petrus 2 vers 21, want hiertoe zijt gij geroepen, daar ook Christus voor u geleden heeft en voor u een voorbeeld, heeft nagelaten, opdat gij in zijn voetstappen zou treden. Oké. Jezus was de beste leraar als het op zielewinnen aankomt. Hij is een perfect voorbeeld, we moeten van hem leren en zijn voetstappen wandelen. Oké, we moeten de laatste sani zien. Kenmerken van hoe Jezus getuigde over het koninkrijk. We moeten dan, we hebben nog 5 minuten. Dat trouwtje wordt rond af. Punt 1. Jezus hield van de zondaar. Bij no means. If je op evangeliseren, je was zondaar. Amen. Hallo. Amen. If je op evangeliseren, op basis van evangelisatie naar liefde. Je noemt kon jou dat die want de apostel doen niet. Niet nog wat zijn nou dat. Nee. Basis van sans nog herhalen, met je gewoon naar liefde. Want als zo'n lief heeft God de wereld gehad, dat hij naar liefde, dat naar liefde bewegen. Zo even lobby nog nee, alleen zeggen. Want dat is een methode van Jezus. Jezus was vriendelijk en zachtaardig. Wat is Jezus bij de spaghetti? Dat is bij de Syrische houden. Dat is maar dat je naar een idee. Nou, na zie Jezus werd geleid door de Heilige Geest. Jezus ging voor de ziel van de mensen. Dat is belangrijk. Dat elkaar ziel vast maar Jezus sprak met autoriteit. Een autoriteit die zijn ook jasma, maar die asan zijn jasma. En autoriteit daarvoor dat hier bij. Dat is wel een autoriteit. Maar Jezus werd dat een autoriteit. Ik heb geconfronteerd met de demon, is dat je jagen die aan de werk de uit. Alles zo vast in Jezus beschoren in autoriteit. Jezus leefde in het natuurlijke en het bovennatuurlijke. Op het moment
eigenlijk wat hij op dat moment dat we dat afveld, dan boven natuurlijk zou we zien in natuurlijk, maar dan boven natuurlijk zou we. Voor wie nog een serie, dan was massa eigenlijk die aan voor een ver. Nou oorlog eigenlijk. En ook tussen jaren maar tussen jaren die samen persen. Nou oorlog, daar is stappen we naar boven natuurlijk, voor wie een oorlog. En daarom denk ik vooraf belangrijk. Jezus sprak over dat erover in een gemeenschappelijke taal. Een taal niet eens met dat je maar verstaan. Arkelisi. Misas mano wani arkel. Jezus heeft nooit iemand zonder hoop achtergelaten. Misas mano arkel. Je hebt gewoon in tijd om positief te zijn. Ik denk dat someone is going to evangelize that they will be beautiful bros play. And you have a government big girl that make working on that camera. Mantaki. Jangan kemana amane lupa esta kama ama anak dulu na Afrika mama yang berapa sih? Saya asal saya utai dia, ay uro ko ini. Jezus heeft nooit iemand zonder hoop achtergelaten. En de laatste one, goed idee. Jezus toonde medeleven. Look at them as a evangelizatie. Soms zou het testimony. Habis maar een jas met een brede steeds. Dat is maar een recht voor je. Meer vaak. Dat kan wel heel vast zijn. Já vi ficou bem nesse manual dos sons. E fi uma força dele. Uma sani de ina gospel para no que era que era uma suya para isso. Me lembro uma bem, né? Até que fi mostrar das marquinhas. Não vou na foto ordeira, não alas uma sani da pena Jones. Não alas mais gospel. Até que fi não sabe. Yan. Mano ko na nga phone order, nakasma disi, asma na so, inosan. Asa sino, misino, gas mama. Ma e fica evangelize esse só week. Pai, vamos ver asma. Ele diz aqui no maquete, mas só já ficou meia na isso. Eu acho que mais caro uma mooi woord en parties luisteren. Dan dat ik kom baka gevoel vast maar zijn. Maar dan ja, a moment zou asam digil lo yo yere sanya. So yo yere sa te watrai lo na iba. En de Bijbel loopt dat in Jezus. En Jezus werd met ontferming bewogen. Hij vieren aan de sma. Soms je eerst aan PT, je ervan verstellen. Dat naar de zwaar niet zijn afkomende beweten. Onde essa sandishi op de evangelisatie, hij giu niks maar zij was aan dat wat gevoel voor voldoening. TB. Hij giu een sweet gevoel. Je ziet erin naar kijken, ze denken ja, alles wat. Maar je ziet erin dat papel, een zekere joy ik op abaraju. Erin dat papel in evangeliseren. Dus mijn bemoedig je, te worden zo fara, dat je over uit. Participeren. Apostol já, letraleiros já, agora é um for, fundação nesse, mas o han muda evangelizar. Aquele que a Europa aquele que a nível para que top de fogo mura aquele que mas a grootste deel van Europa zou aan niet doen, aan de buiten de fogo mura is. We gaan het moeten doen. We gaan geen keuze. Om nou in pakken zo. Nangam, orang nawi Paulo pada witsi, nawi pada gado. Heeft iemand een vraag, een opmerking? Ja? We komen daarop, ja, volgende gaan we daarop praten. Ik heb er even over gesproken, maar kijk daarin. We moeten alleen niet meer in een soort van religieuze sfeer gaan stoppen. Maar ga je, als je alleen voor me gaat doen, dan zal je niet bieden. We hebben verschillende vormen, zou samen gaan. Maar hoe ben je
gaat ook toe wijzen en ook toe instructie van oké, maar nu moet ik van mij naar voren voor 10 zijn daarbij voor je. Je voelt nu een campagne aan het doen. Wat ingeving kan er van doen? Gaat je in je vaarvelden daarbij? Droge tijd? Waar was dat daarbij voor je? Genezing en alle soorten van campagne. Dat is ook een vorm. Dat is ook een vorm. Maar ik kan ook wel dat je zijn succesvol. Omdat dat doen niet. Die doen over wat. Maar soms je hebt verschillende vormen van opwekken. Je hebt opwekken samen kan initiëren. Kom je van Amerika uit. Fushisma komt tot bekering. Je hebt soevereine opwekking. Je kan in vers 8, dat is een soevereine opwekking. San, Galos release. En sma komt tot bekering in de susma. Maar je niet ook toe. Galos neem je hoe je aan je hoort voor jou dat je aan gezin en zo zaken. Maar wie andere ook toe, voor sma draaien die Galos hebben antwoord en ook toe. Daarom heb ik vorige week, we maken een burden, iemand die alles voor de sma, die mancharen, die Galos machinari, dat je hebt lust, je hebt andere voor je sma tot bekeren. En je staat dat zij die organiseren opwekking. Die organiseren opwekking. Want altijd Galos beantwoord dat onze vragen. Laat staan zeer vragen. Laat staan dat. Dat is een heel goede vraag. Nogmaals, kom van boven naar de apostel daarover moeten praten, welke vorm die er is. Dus we gaan daarover moeten praten. Maar in elk geval, we gaan een vorm vinden en we gaan het doen. Dat is belangrijk. Dat is belangrijk, we gaan het doen. Is er een vraag? Yes. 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 Dus daarom dat je hebt hoofdvormen. Zagen mensen die naar de auto staan, je is maar voor ons. Bijvoorbeeld, je is maar voor Europa. En zo, je omgeving. Je kan niet nog verbouwen van laat hem als het als het even uit de kant of iemand naar mij.